De volslaande gemeenteraad van Dongerendiel zinnen juster de moosje in. De raad van bestuur zou nevens de raad tegen min werk leveren hè? En ben je toch verantwoordelijk voor de financiële tekwatten. De raad is van mening dat het via de beleid van de raden moreel verwerpelijk wie. Wij vertalen hier heel duidelijk de gevoelens van de mensen in deze regio mee. En de mensen van de regio balen er verschrikkelijk van dat haar ziekenhuis troch het beleid van de Ria van Taffersjoch en het bestuur, dat toch in de zwerigheden kwam is, financieel eigenlijk onder ogen stond. Dus ik denk dat het geen symboolpolitiek is, maar een heel duidelijk signaal voor de regio. Het ziekenhuis kwam in financieel min waar omdat bepaalde afdelingen net meer onder de eerste van de inspectie voldwaan konden. Hierdoor kwam het ziekenhuis een schoft lang onder de verskerpe Taffersjoch en moest onder andere de afdeling cardiologie enkele weken dicht. Nevens de Ria van Taffersjoch in dit haren dikwijls net onder rekening. Dat had ook te maken met het feit dat we het begin van 2011 hele positieve gesprekken hebben gehad met de inspectie. Die was te spreken over de gang van zaken binnen het ziekenhuis. En toen kwam in het voorjaar ineens het verscherpt toezicht in verband met het dysfunctioneren van de cardiologen. En dat was voor ons een verrassing. En dat had te maken met het feit dat de rapportage over het functioneren van de cardiologen te lang bij de cardioloog is gebleven. Het is net alleen nog kritiek op het functioneren van de rieden. Ik heb Dongerendiel commentaar op de belening. De RIE is van bedenken dat er sprake is van buitensporige belening, droeg de directeur van de RIE van bestuur. Omdat in 2012 de directeur nog een tal maanden terugbetalen kregen had. Op zich kan ik die emotie daarbij begrijpen, hè? Maar onze bestuurder was volgens een modelcontract van de NVZD aangetrokken. Een heel sober contract, maar het zijn wel de salarissen die toen golden en die nog steeds gelden in de zorg. Na de fusie valt de Sionsberg nou onder ziekenhuis Nijs-Smellingen. De bestuurders in Drachten willen nou eerst de motie van Dongerendiel bestuderen. Ik vreeg ze juridisch advies om te zien of de oude bestuurders financieel onsprakelijk steld willen kennen. Hoeveel hoop heb je dat de miljoenen er nog komen? Ik weet het echt niet. Afwacht je. Afwacht je. Maar in ieder geval vinden wij dat ze moreel verantwoordelijk zijn.